De Schilders van de Biesbos. Een van de nieuwe tentoonstellingen van het Dordrechts Museum. Kunstwerken van verschillende kunstenaars die door de jaren heen hebben gewerkt in de Biesbos of het natuurgebied als inspiratie gebruikten. Het is niet zonder reden dat het museum nu met een tentoonstelling komt. Nou ja, de aanleiding daarvoor is, ik heb het boek onder mijn arm, is het verschijnen van dit boek. De Schilders van de Biesbos. Dit boek is gemaakt door twee auteurs, Wim van Wijk, journalist Wim van Wijk. En Pieter Jorissen, een groot kenner van de Schilders van de Biesbos, zou je kunnen zeggen. Deze twee mannen benadrukken de variatie van het natuurgebied. En dat is terug te zien in de expositie. Veel mensen kennen het natuurlijk als een prachtig natuurgebied waar je lekker kan varen en wandelen en fietsen. Eeuwenlang was het natuurlijk een heel ander gebied, een heel ontoegankelijk en ruig en rauw gebied waar bijna niemand zijn weg kon vinden. We hadden het net over de ontwikkelingen. Hoe zien we dat dan hier terug in de tentoonstelling? Ja, nou, wat je hier in dit kabinetje met tekeningen in ieder geval wel heel mooi kan zien, zeker de wand waar we nu naar kijken, is dat boerenbedrijf in de Biesbos, wat voorheen heel belangrijk was en waar nu heel weinig van overgebleven is. Hier ligt een toch opvallend iets. Ja, in een prachtige museumvitrine. Er ligt hier een soort raar veelkantig stukje karton. Het is een uitgeklapt verpakking van reep chocola. En daarop staat eigenlijk een hele mooie tekening van Henk van Dalen. Ook iemand die nog steeds aan het werk is en die graag de Biesbos ingaat. En met name ook 's nachts. Hij neemt dan chocola mee op zijn tochten. En daar blijf je goed wakker van natuurlijk. Het zal wel pure chocola zijn. En gebruikt zo'n verpakking dan ook voor een tekening, een behoorlijk uitgewerkte tekening. Mooi om te laten zien en vertelt ook weer iets van hoe de kunstenaar daar aan het werk was. De tentoonstelling staat vol met dit soort werken en is tot begin van januari te zien. Ook in het Sliedrechts Museum is nu een tentoonstelling over de schilders van de Biesbos ingericht. Deze is tot het einde van de zomer te bezichtigen.